Sociale werkvoorziening zitten in Zwierwaar. Al man wordt er praat over de toekomst van onder andere Caparis. En juster kondige Empatec aan dat het een verlies had van zo'n ton. Wielst het bedrijf wel een beter bedrijfsresultaat zien laten kennen van een heel miljoen. Vakbondsbestuurder G. Lotterman is net vernuiveren over het nijs van Empatec. Dit is door heel Nederland is dit beeld te zien. Omdat de Rijksoverheid de bijdrage heeft gekort. Het is gewoon een bezuinigingsslag geweest. En het resultaat, dat ga je nu zien overal. De gemeentes nemen heel dit meer werkplekken over waar de sociale werkvoorziening heel mee verzinnen. Liek als bij Caparis. Gaat dan om werk in de metaal- en houtbewerking of greenonderhoud. Je trok bleef alleen nog de werkplekken over die deelt kostje. En daarmee slag het de sociale werkvoorziening net om financieel rond te komen. Het vakbond FNV vindt deze koers een grote tinkfout van gemeenten. Nou, we hebben het over mensen met een arbeidsbeperking. Die kunnen nooit die loonkostennorm halen die wij stellen aan de gemiddelde Nederlanders. Ze zitten niet voor niks in die sociale werkvoorziening. Ik praat erover met directeur Henk van der Zwaag van Empatec. Welkom. Jij hier het vakbond zei, en eigenlijk kan het net oors in deze constructie dat je hem verlies draaien. Zo'n ton. Is dat zo? Is dat maar iets wat je accepteren moet? Nou, als je zegt naar de laatste jaren, dan zullen we dat we als Empatec hier op hier 4 miljoen, of 4 van heel miljoen, structureel meer rendement hebben dan hier ervoor. Nou, die margeverbetering is aanzienlijk, maar als je in hetzelfde trein zeggen dat Den Haag alle jaren een miljoen ook knalt, daar valt net zo op de bordje. Hoe goed dat je je best doet. Dus het is zeer frustrerend, maar op dat punt maak ik geen Lotterman gelijk. Ja, zo'n ton nou, maar zo'n ton ik tak meer? Oh ja, in de begroting van 2017, die gaan we per maand bekend maken, gaan we ervan uit dat we opnieuw verlies leiden onder de streep. Ja. Maar even opletten naar de detaillering daarvan. Als wij er net wijzen als Empatec, dan zoen de gemeentes in 2017 maar een verlies leiden van 4 miljoen. Wij reduceren dat tot zo'n ton. Het is een illusie om te denken, en dat is een groot misverstand in Nederland. Het is een illusie om te denken dat als je de bedrijven wat wij verstaan, sociale werkvoorziening en reïntegratie opheffen zoen, dat je dan het verlies wordt hebben. Nee, maar omgekeerd. Maar je zit nog wel, dit helle je moet reserves van 10 miljoen die je hem hebt. Ja. Nou, dit doe je een keer of 12. En dan is het op. Ja, dan jeder. Ja, hè? Ja, jeder. Dat hel je net. Nee, ja, dat zou toch dat jij erop. Dat dus dat is een soort versterfheidsconstructie, volgens mij. Waar het om gaat, en daar ben we het maar 10 gemeentes roerend door eens in het Empatec-gebied, is dat we echt naar de takken staan, een bedrijf zetten willen, ontwikkelen willen, economisch en sociaal zoen. Wat els niet met afstand op de arbeidsmarkt, werk, inkomen, groei, identiteit en zelfstandigheid en daarmee een stukje betere kwaliteit leven ontleenen kan. Ja. Daar staan we voor. Ja, maar dat is het dilemma, hè? Wat er de hele tijd speelt. Ben je een economisch bedrijf wat winst maakt? Nou, dat slag het dus net. Of ben je er voor die kwetsbare mensen die door net ontwerp komen? Het laatste zit voorop. Het doel is, als niet dit afstand op de arbeidsmarkt, zo goed mogelijk te ontwikkelen tot. Maar dan zie je dat Caparis, een collega van hem, die zei: ja, dit kost iets te volle heel te beginnen. Gemeenten beginnen te beknibbelen. Die zei: nou, dan loeken wij de greenvoorziening eruit. En ja, om die kosten te besparen, hoe riem je dat dan? Nou, als je het filmpje wat we krijgen hebben als voorfilmpje, dat is op Caparis, net op Empatec, dat verschil. Dat snap ik, ja, dat begrip ik. Get op Caparis, maar die doggen dat hek. Daar is het dus te viergang. Joost zei: ja, wij kunnen het misschien nog ergens opvangen. Maar als je bij wij voorbinnen is dat bedrijf waar ik krijg skets naar de takkom staat. 2024 is het volgende 4-4 plan. Wat wij goed aan je staat binnen, ik heb er alle vertrouwen in, is dat zowel dus gemeentes, commissarissen, ondernemersraad en ook de mensen van de vakbond daar een koersdeel is waarin, en dat wil je vraag, waarin de sociale kant van het bedrijf voorop staat. Natuurlijk, maar economisch zo gunstig mogelijke cijfers. Maar het gaat dus net, en dat is net de kern van het bedrijf, het gaat dus net om zo hoog mogelijk financieel onhoudersrendement. Nee, maar jouw potje is aan snop. En er zijn gemeenten die misschien net mis volle yield hebben. En die beginnen dan direct om te morrelen. We hebben een eigen vermogen van 10 miljoen. Tussen nou en sinds maar 4-4 laat er een uitstekend rendementsverhaal waarin we dat vermogen wat we nodig hebben om te ondernemen, want we zijn echt een onderneming, op een goede manier invulling jou. En we vallen net samen om, dat valt wel even taak. Dat wordt wel een P hier en in die tijd later absoluut een concept waar we weer met 4 kennen. Vanuit dat masblok, en dat is een heel krachtig instrument wat we hebben, waarin we zowel uw bestuurders, uw ondernemingsraad, uw mensen op de werkvloer en het hele management verenigd tot dat doel werkelijk krijgt door hier. Oké. Dus jou denken dat dat uiteindelijk eens een keer goed komt, maar dat geldt. Maar de gemeente die zullen daar net meer om bijbetalen, want die krijgen heel iets minder. Die moeten nog volle meer zelf betalen. Nou zitten ze ter vergadering bij de kabinetsformatie. Ja. En er is een brief naar Edith Schippers gong. Ja. Wat mag je dan van zeggen? Nou, ik ga alle hoop en ik heb vertrouwen in die 4 partijen die daar nou om tafel zitten, dat ze
maar een reële eigen zorgen naar de decentralisatie van wat we dan nemen de participatiewet naar de gemeentes. Dus nou, dat is een prima beweging geweest. Daar ben ik hartstikke voor. Ja, maar lezen ze een bedrag op tafel? Ja, maar oké, nu praten we maar. Ja? Ja, daar ben ik hartstikke voor. Maar het is een te krappe jas. Het is een te krappe jas. En dat ik dan zeg dat minister Dijsselbloem dit jaar maar gerustjes zei we gaan een begrotingsoverschot. En ik zeg ten koste waarvan gebeurt dat dan? Dan zeg ik ergens gaat er iets echt net goed naar uw sector toe. Ja, maar dan wordt toch een bedrag van jou. Ja, dat Jerry van mij. De sector verwacht dit jaar in totaal van heel Nederland een verlies te leiden van 200 miljoen. Dat is het bedrag wat hem geeft. 200 miljoen? Ja. Oké, dank u wel in ieder geval. Succes. Maar dank u wel. Alles wat je hem toch gedaan. Dank u wel.